Hallo allemaal en welkom bij ons gloednieuwe kanaal Mad Eats. Vandaag beginnen we met iets interessants, althans dat hoop ik natuurlijk, namelijk het tenderizing experiment. Maar allereerst laten we het even hebben over de ster van deze show, dit prachtige stuk ribeye hier voor ons. Wat op zichzelf natuurlijk al een heel goed en mal stuk vlees is. Om te beginnen moeten we een gedeelte van het harde vet verwijderen en terwijl ik dat doe leg ik ondertussen even uit wat we allemaal gaan doen vandaag. Het tenderizing experiment is iets wat waarschijnlijk al wel bekend is bij jullie. Het gaat er hier namelijk om verschillende manieren te vinden om het vlees malser, maar ook meer smaakvol te maken. Dit hopen wij op 3 verschillende manieren te gaan doen. En welke wij gaan gebruiken zie je zo meteen iets verderop in de video. Maar nu eerst het schoongemaakt stuk vlees. 2,7 kilo aan ribeye. En snel door naar de volgende stap. Namelijk het snijden van het vlees. Dit gaan we doen in ongeveer stukken van 2,5 centimeter per steak. En als we dit dan eenmaal gedaan hebben, komen we uit op 4 prachtige stukken vlees. Dan gaan we nu snel door naar de volgende stap. Namelijk wat we daadwerkelijk gaan doen. Wij gaan op 3 manieren proberen het vlees mals te maken. Allereerst zie je hier met Granny Smiths, daarover wat kortere uitleg. Maar de belangrijkste is de ananas. Het hele proces waarom ananasvlees malser maakt is wat lastig uit te leggen, maar ik ga het toch proberen. In ananas zit namelijk een stof genaamd bromelaïne. Dit werd in eind 1800 ontdekt en bleek al snel het collageen, oftewel de eiwitten, in het vlees te splitsen. En deze eiwitten zorgen er onder andere voor dat het vlees bij elkaar blijft zitten. Een logisch gevolg is dus, als je het vlees te lang in ananas laat liggen, blijft er ook zeker niet veel van over. Nu heb ik hier nog een grappig weetje over. Dit proces schijnt namelijk ook te gebeuren op je tong. Nu snel naar de volgende stap. Om dit te kunnen testen moeten we de steaks natuurlijk individueel verpakken. Waardoor we de mogelijkheid hebben deze te marineren in onze heerlijke appel- en ananaspuree. En natuurlijk 1 met bier. Na het laten marineren van het vlees voor ongeveer 30 minuten voor een dik stuk vlees en ongeveer 15 minuten voor een normale steak. En we raden ook echt aan dit niet langer te doen, want zoals je kunt zien valt ons dikke stuk al bijna uit elkaar. Komen we aan bij de volgende stap, het schoonwassen van het vlees. Doe dit zo nauwkeurig mogelijk aangezien we alles hebben gebruikt van de stukken fruit. En dit voorkomt daarmee eventueel ongewenste smaken. Vergeet na het wassen van het vlees natuurlijk ook niet om het vlees droog te deppen. Dit om er zeker van te zijn dat je een betere korst krijgt op het vlees. En dan komen we nu aan bij het kruiden. Voor het kruiden van het vlees hebben we besloten het simpel te houden voor het experiment. Maar jij kunt hier natuurlijk gebruiken wat jij lekker vindt. In ons geval hebben we gekozen voor alleen zout, peper en knoflook. Dit om te kijken of de ananas, appel en het bier mogelijk een andere smaak geven aan het vlees. Vergeet nooit alle kanten van het vlees te kruiden. Zeker niet als je grotere stukken vlees gebruikt. Dit om er natuurlijk zeker van te zijn dat elke hap goed van smaak is. Ben jij ook benieuwd? Let's do it!
allemaal en welkom. Hier liggen ze dan, de steaks. Zoals jullie kunnen zien zijn er 3 steaks en in de hele video zien jullie er 4. Dat komt omdat dat kleine kreng wat daar rondloopt er 1 te pakken heeft gehad. Wat jammer is. Ik kan wel zeggen dat hij erg lekker was. Helaas kunnen we die alleen nou niet gebruiken. Zoals jullie kunnen begrijpen. En eentje komt al niet laat. Die heeft de salade al gepakt. We hebben als bijgerecht hebben we salade. Er zit van alles en nog wat in. Dat hebben jullie ook kunnen zien in de video. Allereerst, hoi IJs. Ik vind het leuk dat je erbij bent. Mijn vader is er ook bij. Het altijd leuk. Nou hebben we 3 steaks nog liggen. Ja. Het is niet lang meer, niet lang meer. Het is zin op het vingertouw, hè? Het is een experiment. Nou hebben we verschillende manieren geprobeerd om het eigenlijk zo sap mogelijk te maken. Nou zijn wij benieuwd welke is lekker van degenen die over zijn. En merk je verschil. Dus aan jou de eer. Je mag beginnen. Laten we bij die beginnen met Salle, ja. Ik heb een stukje aan de vork. Die is wel lekker. Die is wel lekker. Okay, nou, dat is belangrijk. Dat is ook de hoop. Merk je er wat aan? Het is verschil. Alsof je denkt, hey, dit klopt niet. Of je kent smaken. Het lijkt alsof hij aan de buitenkant anders gekruid is dan aan de binnenkant. In theorie zou je dat zo kunnen zien. Dus ja. zo proeft hij. Dat zou je in theorie zien. En ik ben natuurlijk zelf ook heel erg benieuwd. Ja. Ja, lekker. Hij is lekker. Ik proef iets van Cajun? Cajun kruiden? Dat is knap. Het zou kunnen, maar dat is knap. Dat weet ik niet. Dat hebben we niet gebruikt. Nee. Oké. Dan proef ik daarna toch Deze is wel echt bij. heel lekker. Hij is wel lekker. Hij smelt gewoon. Lekker zacht. Mooi zo. Mals? Ik denk dat die andere malsen zijn. Dat is even mijn idee. Qua malsheid. Ja, prima. Wel heerlijk. goed. Ja. Nou, we gaan naar de volgende zou ik zeggen. Goed stukje. Kijk, mooi roze. Steak B. Het is wat zouter dan die andere. Maar hij is wel zachter. Nee. Zachter? Ja, ik vind hem wel iets zachter. Er zit iets meer medium in, maar die andere Ja, vind ik persoonlijk wat makkelijker weg. dat wel. Deze is... Maar dat zal misschien mijn oude gebit zijn. Ik ben al heel op tanden kwijt. ik wou niet zeggen. Nou, laat ik hem ook even proberen dan. Hij ziet er inderdaad erg sappig uit. Hij is lekker zacht. Ja. Hij is meer rare dan die andere is meer doorgebakken dan die andere. Ja, iets meer door. Maar nog steeds? Kijk, ik weet waar het naar smaakt. Maar ik weet niet of jullie dat proeven. Er zit een... Als je een stukje sap eet, en als je het niet zeker weet, moet je er even eentje pakken nog. Sinaasappel? Sappige stuk. Waar smaakt het naar als je hem doorbijt? Sinaasappel? Ja, doe eens aan. Als je een stukje doorbij bedoel je dan? Ja. Er zit een extra smaak bij. Ik proef het overduidelijk en ik denk als ik het vertel, Ja, dat je denkt, ah. Maar misschien ligt mijn focus ook te veel op zout en peper, dat ik niet heel erg terugvoel Dat zou kunnen. proef komen, zeg maar. Ik proef iets daadwerkelijk in het sap zitten namelijk. Maar ik haal hem er niet uit, maar dit waarschijnlijk als je het zegt, dan denk ik, oh ja, hoef jij nog niet. Nou, ik dacht net sinaasappel te proeven, maar... Ik zit nog een keer, maar... Ik weet het niet. Nou ja, dan laten we eerst steak 3 doen. En dan vertel ik wat overgebleven is. Die is nog... Kijk, ananas kan het niet zijn.
Nee, dat was klopt. lekker, Ja, hoor. dat is de eerste was inderdaad ananas. Snijden we ze door. Ik hou je in de gaten, hond. Ja, die moet je maken. Oké. Zout en peper proef ik wel, maar er Azijn? zit iets anders door. Ja. Die maakt hem wel lekker. Maar wat is het? Ik vind deze het lekkerste. De kijkers weten het. Die zien een mooi plaatje erbij wat waar zit namelijk. Deze vind ik wel het lekkerste. Ik vind hem, er zit een mooie swing aan, zeg maar. Qua smaak is die echt lekker. Ik vind hem maar inderdaad ook erg lekker. Appel? Dit is vocht, als je het proeft. Les 1. Maar van de drie, welke is het lekkerste, welke is het minst lekker? Voor mij is die laatste het lekkerste. Dan komt zeker deze. Maar deze twee zitten echt heel dicht bij elkaar. En deze die vind ik dan, als je het vergelijkt met die drie, vind ik deze dan de minste. Maar Hij nog ziet- steeds is die erg Hij lekker. ziet er ook het minst lekker uit, om heel eerlijk te zijn. Van Ja, de maar drie. als je alleen deze serveert, zou ik hem nog steeds opeten hoor. Ja, ik zou er zeker ook wel een paar piek voor over hebben om dat te regelen. Ja. Sla, is die lekker? Combinatie trouwens in de sla. Ik proef iets wat ik ergens in een van die twee ook heb. Sneaky. Nee, serieus. Oh. Er zitten daar onder andere geroosterde mais in. Tomaatjes, kaas, appel, sla. Als bijgerechtje. Dat is erg lekker. Zeker proberen. Shallotjes. Ik weet dat het hier om gaat. Dat is maar goed voor de frisse smaak. Zeg, ik weet dat het hier om gaat, maar dat is ook zeker een aanrader. Maar nou weten we nog steeds niet wat erin zit. Hè? Nee, dat vertel ik Dus, dat dat vertel ben ik ik nog na steeds niet. niet. Dat vertel ik na niet. Ja. Dan leg ik Qua haar maaltijd, fijn uit qua wat. maaltijd heb ik het liefst die eerste. Ja? Qua smaak de laatste. Oké. Ja, qua maaltijd is voor mij, maar goed, dus dat is persoonlijke voorkeur. Over smaak valt niet te twisten, hè? Zeg. Nee, daarom. Maar dat is persoonlijke voorkeur. Ik heb hem liever, nou zeg maar, net even iets meer doorgegaan. Oh ja, en een mosterd honingdressing. Ja, maar zeg, die mosterdhoning die proef je meteen. Benieuwd. Hij vindt de sla in ieder geval lekker. Het is een hele frisse salade. Een lekkere salade, ja. En Het is een explosie van smaak. Explosie. Ja, Smaak ja, is ja, explosie. Ja, dat zou ik is zo ja, zeggen. ja. Maar dit is ook zo. Ik kan ook niet missen. Je ziet wat er allemaal in zit. Ik bedoel, ik heb hier een blokje kaas. En de reden waarom ik het nog niet uitleg trouwens, is omdat natuurlijk degene achter de camera ook nog moet proeven. Oeh, ja. Dus daar wissel ik zo aan te Ja, even van plek mee. En Maar als er nog dan, wat over is zometeen, dan gaan we wel even door, toch? Ja hoor, Appel. de steek ligt er, dus het zou zonde zijn om het weg te gooien. Pijnmel, Peter? Is het pijnmel? Nee. En ik denk dat de hond eigenlijk voor... Nee, dat is het grootste stuk mais. Dat is een maïsseding. Ik denk dat de vind hond wel ook lekker, niet hij is meer lekker weet. fris. Er zit iets zoet in, iets zuur. En Natuurlijk, ik noem natuurlijk ook lekker even. fris. Ja. Toch dat vlees? Of, Het is belangrijk dat de vlees... De honingmos is inderdaad erg goed aanwezig. Ja, dat voelt heel goed aan. Maar wel niet lekker. overheerst. Nou, jullie wilden heel graag weten wat is natuurlijk. De ananas die zit in de buik van de hond. Deze was met Granny Smits. Dus we hebben Serieus? Granny Smits hebben we gepureerd. Ja, Deze dat ziet er heeft niet een uur lang in de puree van Granny Smits gelegen. Nee, ja. Waarna we ze daarna hebben gekruid en gebarbecued.
Hens de reden dat hij ook Hoeveel, zo eruit ziet. Het was bij die van de ananas nog erger. Deze valt letterlijk uit elkaar. Maar dat was die van de ananas was wat dito. De enzymen daarin die zijn helemaal afgebroken. Ja. Vanwege de zuren natuurlijk. Ja. Dit was bier. Nee, dat is niet. Nee joh. Ja, Nee, echt niet. dat was de bier. Die heeft een Die uur praal je lang... er niet uit. Ik heb wel. Ik nam een hap. Misschien dat er heel veel vocht in die van mij zat. Dat zou kunnen. Maar ik nam een hap. En in het vocht van het vlees zelf proefde ik ook het bier. Nog een keer proeven. Dan moet je dat stukje pakken, denk ik. Ik haal hem er niet uit. Ja, ik zei al, iets van sinaasappel. Maar ik haalde hem er wel uit. Maar dat komt... Maar hij is wel heel mals, doordat Ja. er heel veel vocht in zit. Dat Ja. kan dus het bier verklaren. Maar En deze, de laatste, dat is de controlesteek. Dat is letterlijk alleen zout, peper en knoflook. die hadden we goed. Zout en peper zaten we goed. Dat was alles. Dus overal zitten dezelfde kruiden op. Overal is zout, peper, knoflook. En Maar hier is niks mee gedaan verder. Ik haal het echt niet uit. Ik had geen bier uit. Niet? Ja. Maar ik ben knap. Ik vind het interessant. Maar het kan ook misschien zijn dat je als je weet dat je hem gemarineerd hebt in bier of in appelbuur gepureerd, zeg maar, Ja. dat je dan die smaak terughaalt. Ja, misschien dat ik het stuk had wat, of een stuk had wat meer open was door de bieren verder ingetrokken. Kan ook. Nou, Want ik proefde nog net niet het koolzuur wat in bier zit. Als je zeg. kijkt naar de stevigheid van de steek, dus Ja. deze echt nog heel erg opgezet, om maar zo te zeggen. Deze van Dito. Ja, die behouden we. Dus we behouden we voor. En deze, ik denk als er een uurtje, hetzelfde met die van Ananas, als ze er een uurtje langer in gelegen hadden, dat we stukjes eruit trokken Ja. in plaats van steak. Het was nu al een hele klus en een hele uitdaging om het ook daadwerkelijk goed Hij is voor wel elkaar. erg lekker. maar dat Hij is komt omdat hij gaat in de zuur natuurlijk. Ja. En dan zei ik qua malsheid, geef mij die achterste maar. Qua smaak, de voorste. Dus van de 3, controlsteken was het lekkerst. Ja. Was het waard bier? Was het waard appel? Maar ik haal de smaak er niet uit. Maar deze vind ik dan wel, qua volume vind ik hem sappiger dan die laatste. Die laatste, het overloopt wat natuurlijk. Hè. Kijk, deze zijn er gewoon mooie strakke steaks, om dat zo te zeggen. En deze, ja, je weet dat het een steak is, maar dat is een zielige hoopje. alsof het wat deegrol eroverheen gegaan is. Ja, maar dat vind ik nou zo aantrekkelijk aan die steak, hè. De rimpels van de ouderdom, hè. Ik denk dat het dat... Gaan we het nou op leeftijd spelen? Eerst kom je met je tanden eruit klapperen en nu kom je met de ouderdom. Dat is wel een beetje... Het lijkt alsof je met een tank overheen gereden hebt, zeg maar. Ja. Mooi, Nou, dat is, ik vond het wel een experiment. Ik denk dat we dus tot een conclusie kunnen komen. Bier kan, het is goed, het werkt. Ja. Appel, het is ook zeker. Ik vind het een aanrader, maar ik zou hem wel iets minder lang laten marineren als een uur. En hetzelfde met de ananas, denk ik dat we hem iets minder lang zouden moeten laten marineren. Maar overal, alle drie zijn ze lekker. Alle drie zijn ze Alle lekker, drie dat zijn is. ze gewoon Ja. heel makkelijk weg te eten. Ja, mooi zo. Mooi En zo. als je ze zeg maar, serveert op een verjaardag, je snijdt Ik ze vind mooi. eigenlijk dat er veel te veel gelul voor is. Ja, maar als je ze mooi lekker strak wegsnijdt, met een lekkere frisse salade erbij, dat is wel... Echt lekker, dan hoor. heb je een topfeestje. Ah, mooi zo. Potje, Nou, bier, dan, potje bier erbij. potje bier erbij, je hoort het jongens. Doe het zeker. Try it. Kan op een barbecue, het kan ook op andere manieren. Ben je nou benieuwd of wil je graag dat we het op een andere manier doen? Laat het even weten in de comments. Vergeet ook zeker niet te subscriben en hopelijk tot de volgende allemaal. Hoi. Hey, doei doei!